Dag beste kijkers. Gisteravond nam de bewolking in het hele land vanuit het noordwesten toe. Af en toe viel er al een spatje regen, maar voor een groot deel bleef het vannacht droog. De minimumtemperatuur varieerde van 9 graden in het oosten tot 13 graden in het westen van het land. En er waaide daarbij een matige zuiden tot zuidwestenwind. Overdag was het geheel bewolkt en vroeg in de ochtend is het als eerste in het noordwesten van het land gaan regenen. De regen trok gedurende de dag heel langzaam van het noordwesten naar het zuidoosten van het land. De meeste neerslag viel in het noorden van het land, daar viel plaatselijk zo'n 7 tot 10 mm neerslag. De temperatuur varieerde van zo'n 13 graden op de Waddeneilanden tot 15 à 16 graden voor de regen uit in Limburg. Aan het eind van de middag begon het in het noordwesten van het land als eerste wat op te klaren. De wind was in eerste instantie matig en waaide uit zuidwestelijke richting, maar in de loop van de middag draaide de wind als eerste in het noordwesten van het land naar het noordwesten en nam behoorlijk toe. Aan de kust waaide aan het eind van de middag een krachtige tot af en toe harde noordwestenwind. Vanavond en vannacht trekt de laatste regen uit Limburg naar Duitsland weg. Opklaringen breiden zich geleidelijk over het hele land uit, maar er kunnen ook enkele buien gaan ontstaan. De meeste buien zullen zich komende nacht in de kustprovincies ophouden. De minimumtemperatuur varieert van zo'n 6 graden in het binnenland tot 8 à 9 graden in het westen van het land. De wind is nog steeds vrij krachtig tot krachtig en waait uit noordwestelijke tot noordelijke richting. Morgen overdag zal het over het algemeen wisselend bewolkt zijn met de meeste buien tijdens de ochtend. In de middag breiden opklaringen zich meer over het land uit. De maximumtemperaturen variëren morgens van 13 tot 14 graden op de Wadden tot 15 graden in het zuiden van het land. Er waait daarbij een matige noordenwind. Dit was het weer, Karel van der Wouw voor Ik op TV vanaf huis in Amsterdam-Osdorp.